Op het gemeentehuis wordt het al druk online, want jongeren moeten zelfs maar een vaststel komen voor een definitieve oplossing. Al of net op de joerduistige locatie. De gemeente vindt een plek voor jongeren belangrijk. Er zijn gewoon problemen geweest in het centrum van jongeren. Ik met drugsgebruik ben er heel wat problemen geweest. En deze plek is een veilige haven voor de jeugd. Want die horen net in het centrum rond te hingen, maar die kennen ze hun ei kwijt. Ja. En denk je er toen. En de oorlijst op straat is dat toch minder worden? Ja, dat is gewoon oudom. Het centrum is zo'n succes dat er alle dagen tientallen jongeren in oud discotheek Gossip zitten. Het komende jaar hier moeten ze zelfs zien of ze daar blijven kunnen of dat er een goedkepere locatie zocht worden moet. Wat stellen ze voor eersken? Ja, wij willen gewoon een plek hebben waar we kunnen zitten zonder dat er gezeik is. We hebben onze muziek kunnen draaien en wat gezelligheid hebben. Voordat KSA 2 hier in de dwar niepenen, veroorzaken groepen jongeren oerlest bij winkels. Ja, achter ABC, daar mooie ploegen. Nou ja, volle politie kwam daar dus. Op een gegeven moment boetes. Dus, Want misschien hebben de klachten door dat je hem daar zitten. Ja, behoorlijk wat klachten. Die hem dan drinken, blauwen, weet ik wat? Ja, alles gebeurt er hebben. Ja. Er wordt nou volle minder uitfretten. Poelen, muziek, gewoon aan de bar zitten. Ja, gezellig werden. Maar er zit ook een serieuze kant aan de zaak. Zo hoort verslavingszorg gesprekoren bij KSA. En dan worden ik de partij bij Beroep een stukje zorg voor jongeren. Worden er ook bij het Centrum van Jeugd en Gezin speelt er ook een rol bij. En zo willen we daar echt iets in zetten wat gewoon echt puur voor de jongeren is, van de jongeren is. En waarbij wij in ieder geval een basis hebben. Waar toch die jongeren goed opvangen worden en een goede plek hebben. En als ze hulp nodig hebben, dat ze die hulp makkelijk vinden kunnen. Onmisbaar dus, jongerencentrum KSA. Als het eerst sluiten en wij krijgen niks van waarom, dan weet je van tevoren dat iedereen het centrum ingaat. Ja. En als ze dat doen, dan doet de gemeente het zelf ook.